Goedenavond, hartelijk welkom bij de première van Cyrano. Wat verwacht ik van hem? Ik vind dat hij heel grappig is. Hij is ook heel muzikaal. Dus ik denk dat hij hem gewoon heel erg eigen maakt. Jeroen is gewoon een heel erg goede acteur. Dus ik heb daar veel zin in. Dat is echt een reden om hier naartoe te gaan voor mij. Ik kijk heel erg naar uit. Een nieuwe voorstelling. De rol van zijn leven. Ik ben benieuwd. Het is sowieso een mega goede acteur. Als dat zijn droomrol is, dan wordt het prachtig. En natuurlijk is zijn spel altijd en immer verbluffend. Dus dat is sowieso iets om naar uit te kijken. Wil je dit echt? Vechten en sterven? Ik weet niet hoe het anders moet. Met liefde. Wat leuk, ik waardeer het enorm dat u gekomen bent. Ja, geweldig. En een opluchting ook altijd. Het is een stevige klus en het is altijd spannend, zo'n première. Dus je wil elke noot raken. Volgens mij kwamen we naar eind vanavond. Het was fantastisch, want ik heb genoten. Het was een mooie voorstelling. Wat een waanzinnig mooie voorstelling. Ik vond het echt geweldig. Ik heb de hele voorstelling echt met een grote lach op mijn gezicht gezeten. Als je wil lachen, als je ontroerd wil raken, als je van de liefde houdt, ja, kom kijken. Ik ben echt overdonderd van hoe goed het is. Ja. Ik vind iedereen fantastisch. Het is komisch, het is het leven. Heel mooi. Alles wat theater mooi maakt, de moeite waard maakt en waar je voor vecht om dat te laten bestaan, dat zit hierin. Het publiek was vanavond ook zalig, ze waren gul. Ik denk dat het voor heel veel leeftijden leuk is. Het is gewoon ook echt grappig. Het was super, want we hebben zo ontzettend hard gewerkt. Het verhaal van Cyrano is eigenlijk super simpel. Het is een soort romantische komedie, maar met net iets meer verborgen hoekjes en diepere lagen. Het gaat er gewoon echt gesmeerd in 2,5 uur. Je verveelt je geen moment.